Viewer discretion is advised. Noem je dat een biertje? Ik heb geen milkshake besteld. Ik wil liever door dat meisje geholpen worden. Die gozer daarachter, die kan er wel twee gebruiken. Ga jij? Jij ook hier? Wat een verrassing. Guten Tag, Hanneke. Dat ziet er goed uit. Karl, oude knuffelbeer van me. Hey, Maarten. Hoi. Dag mevrouw Van Leeuwen. Ik zie waar Corina haar goede looks van heeft. Merlijn, je tapt even goed als je kan golven. Zo, mooie dansjes hoor. Waar is Jeroen? Kan je even springen? Er is nog Fanta over. Hey, jouw bier is nog niet op. Oh, te. Oh, wat zijn jullie brak, hoor. Biertje Spoorloos, al jaren een van de trouwste helpers in de Smidse. Met open armen is deze beer binnengehaald in het café en krijgt hij ook veel aandacht en liefde. Tappersuitjes en uitstapjes in de stad maakten hem tot een intens gelukkig bierdrinkend biertje. Wat weinig mensen weten, is dat Beertje Spoorloos in de weekenden en 's avonds weg kan zwijmelen achter de piano van de Smidse. Beertje Spoorloos heeft een hele brede smaak van Bach tot Lady Gaga. Maar zijn lievelingsnummer is toch wel Piano Man van Billy Joel. Dit nummer brengt ook zoveel mooie herinneringen bij Beertje omhoog. Prachtige avonden met alle tappers in de Smidse of met z'n allen naar Crazy Piano's in Scheveningen. Ja. Zulke avonden liet Beertjes hart gloeien van trots en liefde voor dit mooie café. Beertje Spoorloos hielp ook altijd graag mee met het bijvullen van de kassa. Ook controleerde hij graag de smaak van het bier.
De laatste tijd begon het erop te lijken alsof zijn diensten een beetje voor lief genomen werden. Hij ontving minder knuffels, kreeg zelfs minder bier te drinken en uitjes zaten voor hem ook al niet meer in. Langzaam, maar zeker, begon er binnenin Birk spoorloos een niet te onderdrukken gevoel op te komen. Vooral de laatste paar maanden merkte Birkje dat de aandacht van nieuwe bestuurders gefocust was op professionalisering en effectiviteit. Gestroomlijnde financiën van Jeroen. Zeeën van kraatjes fris van Owen. Strak geplande tappersroosters van Corine. En dat allemaal onder het wakende oog van Merlijn. Hoe mooi Birkje dit ook vindt, zijn hart gaat sneller kloppen bij de herinnering van Guinness overgoten op de grond van de aarde te liggen, omringd door lachende tappers. Gedurende de laatste paar maanden kwamen er ook wat kleine rebelse trekjes omhoog. Hij vulde nog wel de kassa bij, maar op een hele andere manier dan dat van hem gewend was. Kwajongensstreken maakten ook plaats voor serieuze vergrijpen, toen zelfs zijn geliefde bier niet meer heilig was. In een schreeuw om aandacht topte hij de tank af. Helaas had Birkje niet bedacht dat de nieuwe bestuurders nog te weinig bierervaring hadden om dit subtiele smaakverschil op te pikken. Op zaterdag 12 oktober 2013 knapt er iets. Birkje spoorloos speelde het zoveelste weekend achter elkaar op een compleet valse en vervallen piano na een week zonder aandacht. Het gevoel dat hij al zo lang had kunnen onderdrukken moest er nu uit en hij onderging een metamorfose van de altijd trouwe en vriendelijke Birkje spoorloos naar Birkje moraalloos. Met de donkere woorden die de bestuurders van de Smitsen nog lang zal achtervolgen. Ik fucking pik het niet meer. Die dag besloot Birkje moraalloos duidelijk te maken aan het bestuur dat er wat moest veranderen en richtte al zijn frustratie op de piano. Van Birkje spoorloos hebben in het diepste geheim alle voorgaande bestuurders van de Smitsen een vergadering gehouden om te bedenken wat we met Birkje aan moesten. We hebben besloten de beste berenpsycholoog erop los te laten. Afgelopen dagen heeft Birkje talloze diepe sessies gehad om te achterhalen hoe Birkje moraalloos weer ons geliefde Birkje spoorloos kan worden. It's 9 o'clock on a Saturday. De volgende stappen zijn noodzakelijk voor Birkjes zijn herstel en de uitdaging van het nieuwe bestuur aankomend jaar. Er moet liefde gegeven worden aan Birkje. Hij moet lekker schoongehouden worden.
Hij moet mee naar feestjes. Er moet weer een piano komen die goed werkt. En ook belangrijk, vrouwelijk gezelschap. I'm not really sure how it goes, but it's sad and it's sweet and I knew it complete when I wore a younger man's clothes. La la la. The malted liquor, what gets you drunker quicker? What comes in bottles or in cans? Beer! Can't get enough of it. Beer! How we really love it. Beer! Makes me think I'm a man. Beer! I could kiss and hug it. Beer! But I'd rather chug it. Beer! Cut my belly out to here. Beer! I could not refuse it. Beer! I could really use a beer. Beer! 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 I can't remember how much I have had. I drank a 12-pack with my dad. That's my son, the drunken manly stud. I'm proud to be his bud. Here, have some pretzels. No, I'll call it quits. Those things give me the schlitz. Drink with your family, drink it with your friends. Drink till your fat stomach distends. Beer is liquid bread, it's good for you. We like to drink till we spew. Ooh, who cares if we get fat? I'll drink to that. As we sing once more. What is the malted liquor? What gets you drunker quicker? What comes in bottles or in cans? Beer! Can't get enough of it. Beer! How we really love it. Beer! Makes me think I'm a man. Beer! I could kiss and hug it. Beer! But I'd rather chug it. Beer! Got my belly out to here. Beer! Golly, I adore it. Beer! Come on, damn it, pour it. Do it for me. Brew it for me. Feed it to me. Speed it to me. Beer! The most wonderful drink in the world. Beer!